Okay, dit is hier een test. We willen hier van de soos met geld zeker. Ik zet hier aan een Ferostade doosje waar centen worden bij zijn. So, dit is hier met een test. Ik wil je dat maar wezen, ik wil het hier aanswitchen, dat men zal schaffen, of dagen dat. Hoho, kijk maar dat. En hier heb ik dat ding, dat is een metal finder. En wanneer du opeens wat geld zijn, dan wordt het zo stil down. Ja. Kijk je dat hier? En dan wel we van te groven. So, dit ligt omdat we nog niet beter nemen, maar ik vond zo'n schaapjes dit. Pas me kraak naar de hendel, dan ga ik dat licht nou, dus dan krijg ik zo'n licht als een mine broken. Weet je, dan ga ik de hang door vrij om zeer schaffelen. So, ik wil leren wat die stiest is. En dan willen we gewoon geld zeker. En dan moet zijn, ik wil je maar wezen. Als we wat gevangen hebben of niet. En wanneer we opeens wat geld vinden, dan dat zal die nächste week of de andere week waar koud worden, zeer koud worden. En dat maakt me helemaal zeer nerveus. En dan lijkt wel waar een beetje zieken vliegen. Zo moet zijn. Ik doe nu bloos paradiestas, dat moet geen wat zijn. Dus dan komen er waar mensen maken spelen met de man. Maar dit ding en deze machine. Ik geloof die worden van der waar ze eigenlijk zijn. Zo. Hiervan Struckland, Manitoba. Woehoe! Ja, dankzij. Nou ja, dan is je nog niet zo weit. We worden het hier meer, we willen niet beter niet naar land opmerken. Maar dat is je nog niet zo weit, we willen nu gewoon weer geld zeker. Maar ik zou uitchecken nou, dat is nog niet ganz dicht. Maar ik laat er wel schaffen, de meeste mensen zijn al slopen gewoon. En nu willen we gewoon zijn, dat we gaan ergens voor geld vangen. We zetten voor een klein viertje en een vlammetje. En weet je, mir wordt gezegd, ja, er wordt geld begroefd bij een grote boom, of bij een ekenboom, of ergens wat. Zo daar waar we een beetje nu checken en een beetje nu zijn, oppassen. En wat je zegt, checken, eerst einmal, Pancheria, daar heeft eerst maar veel geld begroefd. In 1900, 1918, door aan de school. Maar in 1920, nog vielleicht een beetje langer. Daar heeft eerst maar veel rijke mensen het geld voetgenomen en dan vele mensen de armen dat gegeven, waar hij heeft hem begroefd. En ik wil je denk zijn, zeggen dat we vielleicht aan de 77, 78. Een dag, mijn papa, dat was helemaal een beetje een Nero. Ik leg helemaal een beetje in de mine te schaffen. En een dag kon ik dan met, hij en mijn Mexicaner kwamen dan voor dan naar de boy nemen. En dat weer dan zo, we kunnen door eerst voor het land eigen registreren. En dan wanneer aan de mine boven weer, als hij recht mineraal is, dan kon je een door de mine afhangen. En dus een Mexicaner had je mijn papa dan eigen beeld, en we woonden van de mine. En die ben ik weer eigen registreerd. En dan wordt er dan mout weer te die tijd, dan wordt er zo'n klas opgesmeld met een nummer daarboven, met dat eigen registreerde nummer. En nu gingen we door naar boven en we zagen dat den smeltklas met dat nummer daarboven. En dan zagen we en zagen, dan kon dat niet vinden, en dan iets hastig dan zagen we door een klampje steiner. En das Mexicaner, wat we met hadden, die geloof je bloß rein, ganz door, wie je geld in je groeft. En daar vangen we aan te groeven en te pakken en weet je wat alles. We hadden nog maar zo diep gegroefd en dan kwamen de knappers weer. Dat mijn vader den weer dat voetje aan, hij zei waar we je voet komen. En dan deed we dat twee touwschaffelen en de ständig is er wat twee op. En dan weer aan de huis, den dag voor we aan de huis op een dag en dan vertaal ik mijn vriend dat. En dan zondag, mijn vriend die had een pick-up, we hadden al een beetje gas en dan koffie, een beetje vlees, een beetje lettuce, weet je dat. Mijn vader die had dan nog einmal een beetje dynamiet thuis aan been voor versterken. En dan heb ik nog een zo'n fijne dynamiet waarschmerz. En mijn vriend Kiko, die verstond je die dan op te staan, die dynamiet staan en dat alle uitmerken. En hij joode haar en dan zag wat staat was. En je weet ook wie van dat waren. En dan hebben we al die stellen de voet gegroefd en de knappers eruit.
En dan hebben we een beetje lach gepakt. We hadden koufhout met en dan hebben we de dynamiet warst toen aan en dan stek we het aan en wie daar zo'n grote steen opleggen. En dan dachten we zo, nu moet je dat geld dan einfach bespreiden in de ring. En dan stekken we het alle toe aan en dan den grote steen wat we de boven hadden en jemand met versterken als die snoeder dan de lijn zijn gaat. En we dachten vielleicht we waren alle uitgegaan en dan wilden we groot opstonden gewoon checken. En ik wou zijn daar, bam, maar eenmaal. En die grote steen, die voor die. Zo raken ze daar hoog naar hechten en daar nou in doorstonden aan het pick-up. Halleluja, ik dacht, je wist die pick-up kreeg uit dat taap, maar dat trof bezien. Maar nou, we hadden ons gevangen, weet je, dan dachten we zo, du wordt je maar vertaald, Panchevier, die heeft ja een mulabloot gebracht. Toen smet naar hier, toen zond naar hier, en dan toen dat we even smeren, en dat mijn kwart krak zo hard als steen. Ik weet niet dat zo was, maar dus dat wordt je dan vertaald. Maar we gaan na de nächste zin nog wie jongens te varen gaan. En daar wordt de ware gegroefd, gepakt, en we weten niet wat alles over. Nou, we hadden niks gevangen. Er wordt je gezegd dat we maar alle eieren haakst. Als dat zo is, weet je einer niet. Maar door wordt gezegd dat de Panchevier heeft dat 4 eieren haakst. Nou worden mensen het helemaal vingen. Maar we gaan. Van jou wel wie die geld zeker. Ik weet niet of Panchevier hier wat zijn bestrukkeland geweest. Maar er zijn 4 ratels geweest. Er stelen wat je vielleicht ook waarom je huis gaan. Zo, wie wel van jou voor een beetje een vlompje zeker. En wanneer we opeens wat vingen, dan waren we van te groeien. En wanneer we opeens een verrassende tusje vingen, dan waren we zeer hopen dat geld bij ons zo. Ja, maar dan lijkt we ons nu aantrekken, dat spuiten koud en sneeuwen. Maar dat is spuiten verder dag, dat sneeuwen in de hemel, alles zo veel met witte wolken bedekt. Dat dag genoeg dat ik kan met groeven. Zo, ik wens me veel geluk. Zo, ik wil nu gewoon zien wat ik kan vinden. Wie worden die dat dan nu omdraaien, zo steert, deze, wie worden die maar niet beter. Ja, dat waren niet schaffen, dat is wat de kracht is. Alle Jean die trekt daar, eenmaal schaft dan niet. Oh hoi, caramba, wat is het? Jij dat zijn dag, er is wat? Anyway, wie wordt dat eens maar fixen en nou wel gewoon geld zien. Dan zijn. Nou ja, we hebben al gezegd en kan ik plus niks vingen, dat is alles zo dichter. Nu zie ik, we worden een blijvend vlampje, dat zijn immer, wanneer einer ergens voor geld begroefd is. Wanneer eenmaal voor een vlampje is, dan moet ik erst geld begroefd zijn. Die zijn immer, wo de geld begroefd is, dat geld de centen dat jaft een beetje gas af en dan laat het even meestens een vlampje. En we hebben hier een Bosch al ram gezegd en ik ga hier, geloof ik, vond ik wat, du laat een beetje wat blijven. Oh, something is hier al. Ja, en we worden hier bloß niet opgeven. We moeten nog een klein beetje länger. Het is sneu en Han zei, ja, en nu kijk maar dat. Ik kan eens wat kan ik zijn. Kijk maar dat. En daar is een vlampje. Wat, daar schiet het me dat door. En die reden allemaal van een grote eikenboom wat door. Verken, hoe ze gaan geld begroeven. Daar is ook al die eikenboom. En daar is het vlampje. Nu hebben we deze machine. Daar moet gaan draaien. Hoho! Dit heet je zich maar gefährlich. Ik wonder, als hier opeens wat geld zijn. Maar dat zou niet te zijn. Ja, en je dichter bier, ik doe dan naar dat viertje go. Door beziet, check hem al. Oh. Ik wonder, als hier opeens geld is. Wie wordt mal afhangen te groeven? Ach, grond, dat heet zich zo hier. Heet zich zo, hier kan nog geld zijn, hörst du mal. Lusjes, ja, ik wil me mal de schaffel holen. En daar werden we mal afhangen te groeven. Nu wachten we een beetje. Oké, we gaan hier al een beetje gegroefd. En we worden hier nog eenmaal een beetje testen en dan werden we afhangen te groeven.
Und das hielt sich bloß einfach so, stopp mal hier wo sein. Und ja, wir mal checken. Ja, wir haben hier Mäßkrack, Meid und Schweitig geschaffelt hier so. Oh. Und wo hier sich das Stück kann alles was sein. Ich würde mal handhaken. Bei mir hier sich das kann hier noch was geben, da muss sein. Ja, wir haben hier sehr gepackt und geschaffelt. Und hier sind wir hier ein bisschen ran. Fangst du mal das? Ja, wer ist doch, guck mal das. Lösches, ja, wieder. Ich weiß nicht, wie das sein kann, aber nu haben wir hier eine verrostete Dose gefangen. En dan hebben we hem gaan en dan hebben we de opmerking zijn wat er bij is. Mijn laatste, we kunnen opeens nog wat zien vliegen deze zomer. Deze winter. Ja, deze verrostete doos. Daar hebben we nu gaan opmerken zijn wat er bij is. Ik geloof, we hebben van de gelijk gehad. Zeer dankzij. En hier van Strukkel Manitoba. Zijn we ons nächste Mal. Dankzij. Had een schijne nacht. Ik weet echt waar. Dankzij. Hoi, nu hebben we bij zo'n abgerecht en dit is dan de doos wat we gevangen hebben. Dat laat nog meestens een bakkeljaan doos. Mij wordt gezegd dat Panchevia heeft eerst maar zeer een bakkeljaan gehouden. En dit is een bakkeljaan doos. En wie worden dat wat morgen laten over de opmerking weer. Ik heb me zo gruwelijk abgerecht en ik ben zo gruwelijk abgetragen. Ik kan het niet alle bloß in een dag verdrehen dit alle. So, die haben sie, doch wel 2 Bären, ich habe mal, schmeckt 2 Klapp, doch wel ich habe mal alle Axt oder was, aber, ja, morgens, da werden wir die aufmerken, und du hast hier dann unsere Maschine, wo uns dort, nu werden wir daheim proben, bloß zum Sachen merken. Opa, das Boah, die weil das bloß einmal, aber ich kann erst nicht lernen, was ich utfangen, was der Bären ist. Aber das war bei morgen lernen. Nu wollen wir schlucken gehen. Ich will mir nicht zu sehr abreden, das kann auch Trouble geben. Aber ja, das ist hier dann die alte verrostete Dose, wo wir noch sagten. Und als ich al sehe, das ist noch eine Bakkeljaan-Dose, eine alte verrostete Bakkeljaan-Dose. Ich habe aber gesagt, dass Panchevia, die hält sehr Bakkeljaan. Und ja, dann morgen werden wir sehen, was der Bären ist, und dann von da wieder. Vielleicht haben wir ein bisschen irgendwo mehr vor, weil wir schon die Sachen alle verkauft. Aber ja, sehr Dankeschön hier von Strukland, Manitoba. Und da ist dann mein Nero-Haut. Dort hole ich $1 für das Schabchen, und dann das Licht hole ich da an. So, wir haben hier nicht schrecklich viel Geld beim Stärken. Und ich glaube, das habe ich betont. So, wenn die noch mal nichts zu tun haben, dann gut auch mal irgendwo am Wollten an und segnen Geld. Können Sie klagen. Dankeschön. Naja, die sagen ja alle so, nicht schädig, was in dieser Dose wäre, was ich gestern gefangen habe. Ich hatte ihn mit einem Haus gebracht, wo du hast noch. Und dann, weil ich nu wel bei dem opmerken, ich hatte können aufbiegen. Ich glaube, wo hier kann ich vielleicht was rüberkommen. Muss sein, es wird was, ja. Hey, ich kann das bloß nicht laden. Du, kijk mal dort. Nu wordt er iets meer met een taal en dan moet zijn wat dat alles is. Dat laat niet heel samen, moet zijn wat dat jaft. Nu kan je vielleicht wat zien voor. Maar ja, dat is wat de band die aan deze oude doos. En ja, nu wil zijn wat het jaft. Ik ben zeer, zeer schaftig en nu willen we die zijn te verkijpen en dan vielleicht gaan we am zien aflegen wat het schijn is. Maar ja, proef dat ook mal. Ergens wo ramkleven, rampikken, vielleicht vind je ook wat. Hat einen sehr schönen Tag, alle Nusterie. Dankeschön.